Hey Jansen, met mij. Hey, ik heb een vraagje. Is het geen idee om die reusbonnen ook te kunnen verkopen via de webshop? Dan kunnen mensen al van tevoren bestellen en het is niet te lang in de rieten stoppen. Hoi, ik ben echt een geniale man. Wat een goed idee. Nou, dat gewoon meteen doorvoeren. Mensen, kom gewonnen in de webshop. Veel woensdagochtend, zien ze veel prinsenbal, we worden de bus bezorgd. Ja, dit is Echt hoor. dit Wie is vaak hebben we het nog gezegd? Ja. 8:30. Je kunt op keer doen. op keer herhaald. Ik ben er gek van. Dit is Ja. prinsenbal, waar blijven ze? Maar, Oh, je kunt er aan. Ja. wie laat denken we? Wie laat is het? Altijd, ja, Zonne, altijd jongen. die van bij. Maar het is Maar echt we hebben nog ongelooflijk. steeds een compleet, hè? Dat is echt niet duidelijk aan zijn schamen. 8:30, hè? Lekker. Jongen. Zie we compleet af. Kennen we. Wacht, dank Hoe laat moesten we heen zien? Schandelsgetegje. Ja, echt, dat is de kant. De deur is binnen. Ah, en dat is echt. Hoe laat is het? Ah, shit, net te laat. Gerucht dat dit nog niet gebeurt. Aanstaande zaterdag, 10 januari. Prinsenbal. 8:30. En? Welkom zingen, Willem. Ja, mensen kennen dat. En, De herfst aan de bed. oh, ongelooflijk. Wat een topprogramma. Op de muts zit te schrijven als... Mensen, welkom bij had u iets gewoon vlog. Vlog. Welkom bij de vlog. Ja, het is een beetje rommelig begonnen, maar we ja. het zit even meter in. Gelukkig hebben we een schoonheid bij. Ja. Dat is 7:15. Nee, dat zeg ik. Om 7:10 staat het programma. En dan ga je de eindstuk door tot 9:00 en dan start Mensenkinder. Prinsenpoel Willem? Prinsenpoel kent je nog invullen. Hè? En als je de goede kandidaat gekozen hebt, dan wint je misschien wel 24 minuten. Dat is wel eens de hint Nee, van Willem. Tukkelingshem. Nee, ik ook niet. Zondag uitkomt de prins. Ja, Ook belangrijk. zeker. En dan gaat de trein beginnen. Hè? En vanaf nu zult je veel van ons gaan horen. Ja, zeker. Ik denk dat we hem konden uitroepen of niet. Saai niet joh. Snel naar binnen. Oh ja, ja, oh ja, ja, ja.